basi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng, na tampung fui ala. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. So, brada nangasa. Tidak udena Firambachstraat. En no gonna pulir Vitesse. So, doen we bij een doksa, hè. En ja, vast voor bij een doksa die naar Borta, maar gewoon te passen de bakken na. En naar Kruiskade onder bijna, hè. En Jana Rotterdam, alweer kouru, maar als zong is geen wel. Dat is toch, Luko, dat is Vitesse, de. Je ziet Vitesse, daar is Pulir Vitesse. En dat is bij een doksa. En we boren, we maken een mooi curry, we maken doksa. Dus een lekkere curry masala met peper, dat we boeien allemaal mooi netjes. Dus ja. Ja, maar je ziet dat Beta gaat koken, dus we beginnen, voorbereidingen hebben plaats. We gaan op weg naar de plek bij Doksa Obay, want Tamara naar Doksa, jou met je Beta? Ai Doksa, een lekkere curry Doksa. Sabi toch, een mooi doksa masala. Dus ja, Ausitko, echte Ausitko. Hier is Vitesse. Zo, Udoro Vitesse ba. Kijk, dit mag je even opnemen. Dit is naar Vitesse. Dit is naar Pulir Vitesse. Zo, jou bij doksa. Sabi toch, hier gaan we het gewoon opnemen, die doksa. Ja man. Ja toch, hier wordt die doksa even gebrand toch. De man heeft broma doksa ja zo. Is dat weet je hoe je het moet hakken? Chikna. Ja. Mas nama brief है तू ना विश्वास करे हम समझ लिए हिंदुस्तानी हाँ Chikna, saya Abiwan Barat. No. Oh. Uno na Kulturu TV, you want to do an interview? Faasa nego gewoon nasranang. Oh, you nego vaak. Ja, maar nee, dat is... Altijd de man want kasana to tak Ja mensen, je ziet het, Doksa e Kapu en dat gaat straks Beta mooi lekker klaarmaken. Azana Doksa en nog eens Doksa hier bij Vitesse aan de Firambachstraat. Leg ja ubaya Doksa tide. Dus mensen, if you want bij Doksa, ja, gewoon leg ja naar Firambachstraat naar Vitesse.
Ja, Baranasa, ja in een winkel alles maar inkopen van een zaterdag. Dag mevrouw, hoe gaat het met u? Ja, gaat hartstikke goed, want de zon schijnt, dus dan ben je veel sweetie. Ja, ik ga lekker inkopen doen. Ja, zo een beetje, wat omjaan toch? Zeker, wat mooi strana zit in ja? Ja, wat gevonden sropopo, wat antrua, is alvast adego, lekker. Dus Ja, maar lekker eten. En ja, je hebt hard gewerkt, dus je moet jezelf ook verwennen. Zo is dat. zo is dat, meneer, vooral in Nakoru. Oké, u bent hier in de Kruiskade bij 4 Ambachtstraat. U wil nog de mensen in Suriname de groeten doen? Jawel, aan de familie Starke, Kenneth Starke met zijn vrouw Dulcie en de kinderen, Lisette Lynch, Urelle Leefstaan, Roda Straat Passie. Ja, maar Ode, alles maar zit erop in weg. Maar u volgt de situatie in Suriname ook een beetje? Jawel, maar weet je, alles is jugu maar Sranang gaat wel. If des maar Ode schreef, de stem die per de moest stem, dat ook go. Want de verraad aan man 4 jaar geleden met de twee moro. Wat wist van, de be, is dat toch? Dus met jullie hoofd en jullie hart moeten jullie gaan stemmen. Zo is dat helemaal. We bar alles maar shoot. Die cultuur TV speciaal voor jou. Hier aan de 4 Ambachtstraat. Bij Vitesse. Bij Adoxa. Oké. Odi van Rinalda Starke en gezin in Rotterdam. Odi. Tambong. Ja, Bradanga sa jou de Baka Cultuur TV speciaal voor jou. En natuurlijk Kruiskade, Rotterdam. Dan wil ik op een Israël de. En natuurlijk, ja, we zien hier in. Meneer Faigo. Mide aneko buwan wat aneko banga senang en if aneko banga senang mine fi mi diat chutu wat mik mo pasa senang mas sam go sidrape mina pisirif ko mami musgo wan sampe na mi kondre adrapem kumbate beri ano jaso me libidamam ne lip chuti masam si blaka ma sede uno man kawo se uno man pota ko fu awan lugo fana kuli eko wis fade ma efetande tok de me kawo ons heb kalerif de man fu ukawan tok want voor liefde zo dat ze opzangen. Baka 20 keer dat kan no demo na distante ka het kondre. Maar is met dat gewoon maar amantak jongo. Santo kijk je valk boom amantak IMF tak amanto en boom IMF. Am dat no wat kisen na maka me na skena me meki. Maar baka wat kisen na mo valk sa na mo do. Ja, want amane do unsa namang usida ka amane do bu koloni pem kabora. Amay teke dabe koloni na basta mo Santo ki ede en me balutak uno leksa naman do alam mo iti fu ukanawa wat efu deso bigado mi Jesus baka no offensive de kyan da baka kotak 20 kyan das sana no demoro Ote bedrape. Pas mi kon 3 wiki geleden. 3 wiki geleden, dus dat sai shi. Samsi mi ayelo ate mi blo pem gro, pem gro kon. Mi ate brudu, mi nefi bu so presi ma ayelo atra me krei, omdat mi grop team drape. Mi kon dalik verzekeren, mi kon 67. Mi stoi man. Isabi toch. En daar kon je nog bende zomaar ze aan mij doen no ano bonse schrijven. Me bedi gado mek unso na ma utaya kofukawa. Ukuna kule fetangan ni matok de me horing so na wat 20 partij da kulawa no natuurlijk de modo tapu. En die staan in mijn tactiek geworden. Ja, de me hoor, de me ka kofu ma say uno no wis fa atranga wis fa ay dangana uno. Umus meke want ef ano meken baka 20 keer uno migado na kulotek diape baka da betrem dede. Mas if you no kan look in a camera if you can tangawan to smas ay botay ding. Sa motenas mata mek den kawang wis fatanga mek den chara kofu kawang mek de wan te funo de wan una binyang luko sa ifsa miga no mi Jesus de man tek alla presi de man tek erg monolik fi futo ano kanto. Oké, ano kan kijk natuurlijk hoe hoop dat desma in een Augustem dat de sapsa de stem want de 4 na de sapsa de stem. Ja, tuurlijk, de man stemt taki uningen na patay, ablaka mga patay, asa na mga patay, muska, ano taki, wetak ang distansan. Maar en no sa na may do, na may profiteer, na may soort operatak ununa basi. Maar de blaka mga partij, de lai, so to ABOP, NPS, of tumus de, maar VAP1 de, tuurlijk, dat mek den tak sa de, ano kang, yewa 1 of 2 partij, maar ano, Iko fe ape wan ya some blaka man pate na mo na nya moni sani ane gobun.
Oké, wat ik hier aan het doen, want maar ze zei wat ik dit. Alas moment tak odi hersenen wan mi lop sena sena na mi wala mala na brada nga sa luko wins fa kule fetang schrijf aan het trouwen brada ja trouwen asom libitu. Oké. Voorbeeld Tak hier aan het doen, power kracht hier. Oké. Jouw Doro Baka, Udena Konreman Toko. En ja toch, die we bij Antrua, want we hebben een Adoxa. En ik heb Antrua nodig. Ik heb 3 Madame Jeanette papers nodig. Ik heb van Odumoro naar Arfa masala toch? Adoxa masala, dat heb ik nodig. En dan, ja, dat ding. Wil je ook roti platen hebben? Oké. Nou, dat wel bij. No. Ik ben geen roti-fan, dus ja. Ik hou meer van hard, van rijst. Ja, man. Hebben we nog wat nodig? Nee, hè? Kijk, die pepers, jullie kunnen peper ja zo. Van die peper is mooi, hè? Toko Konremang. Hier kunt u zijn voor al uw Surinaamse producten, al uw Surinaamse groenten, alles vanuit Suriname en uw cultuur, spulletjes bij Toko Konremang. Ja toch, jullie zien het verse Antrua. We hebben hier Karaila. Ja toch, Bhanta, Boulanger, we hebben Okra. Ja toch, hier bij Toko Konremang, Kruiskade. Hier kan je zijn voor al jouw Surinaamse producten. Tamara. Ja, mooi vers pampoen westje, ja. Mooi heerlijke pampoen. De pampoen is hier ook toe naar tropische pampoen. Ja toch? Ja, jawel. Deze komen uit Spanje. Uit Spanje? Ja. Ja, maar... Dit is niet van Suriname. Mooi sweet pampoen, maar lijkt ja naar Toko Konremang. Dat jij weer vindt. 1,50 per zak. Nou, met die one zak. Ik zet het op 2,50. 2,50 maximaal. 2,50 maximaal. 1 gram. 250 gram. Ja. En nou, met wat bakje? 1,50. 1,50. Ja, man. Maar zij wegen maar more precies. Je hebt wat geen bakjes bij je, dus maar. Nee, je gaat op. 2,75. Ja, 2,75. Ja, maar zeg. Hij zet bakjes. 3 mesjes, ja. Of jij broer, 3. Ja. 300 gram. Voor mensen die, laten we zo zeggen, niet houden van snijden, dan doen we het in voorraad. Is het aangesneden? Ja, is bezig toch. Vooral die mensen die tot 5 uur werken, of 6 uur. Dan is het toch gemakkelijk. Ja, dan hebben ze geen zin meer om te snijden, willen eten. Soms te eten, ja. Maar de straat is afgesloten hier hoor. Nee, maar dat zeg ik toch, is beter joh. Vooral met die Turken en die Marokkanen. Die nemen hier als Zandvoort. Racebaan. Hè? Jawel. Nou, boom. Maar goed, dus pampoen, lekkere pampoen. En Sunday morgen, wat heb je nog meer in de aanbieding? Aanbieding, ik heb zoutvlees, varkensstaart,
een noem maar op, wit-witty, vis. En we hebben van alles. Het is toch een toko. Ja, alles heb je hier bij. Alles aan ook bij. Legja bij. Mooi, mooi, mooi. Hé, maar je volgt de situatie er naartoe. Ik heb niet, kijk, ik wacht af. Je wacht af. Allemaal gaat gebeuren. En dan, nou dat is mijn motto. Kijken wat er gebeurt toch. Ik woon hier. Oké, je volgt dat in de situatie in Suriname. Maar ja, afwachten. Ja, toch afwachten, kijken wat het gaat brengen. Loko sa ina kondre, als je het kondre, pe geboren. Ja, geboren hier, maar ik zit al een teken hier. Ik ben al 50 jaar hier, joh. 50 lange jaren, maar wanneer je go baka? Ik ga kooi rip kiezen. Het is te duur. Het is te duur. Dan ga ik vanaf welke maatschappij je pakt of niet. Maar geen malle moeder, je gaat niet een 1100 of noem maar op betalen om naar Suriname te gaan. Dan ga ik ergens anders. Maar je was gewoon Lukupi geboren toch? Ik weet het al. Ja, Hernuttenstraat. Nee, maar graag. Hernuttenstraat. Hernuttenstraat. Ja, mensen, je ziet het. Eén Hernuttenstraat, niet meer. Tegenwoordig, wat aan dat je doet, hè? Nee, je hebt één maar, hè? Tuurlijk is er maar één. Sarong. Ja, toch. Maar het is veranderd allemaal, hè? Je mag wel lukken. Nou, ik heb geen trek, joh. Voorlopig niet, nee. Voorlopig niet. Ik wacht af. Even afwachten, Lucas, wie de macht straks in handen heeft. Het gaat niet over macht, maar gewoon, ja. Kijk, als mijn ogen dichtgooit, ik kan gewoon lopen van Sanderij naar Suriname, naar Paramaribo. Andere wegen. Er zijn geen andere wegen. Oké, mooi man. Hey, mijn bari was sweet satrago morovara. Maak er iets moois van. En dan sweet pampoe mensen. Je ziet het 300 gram ja voor maar één. Ja, maar 1,50. 1,50 voor 300 gram. En ja, je ziet... Over beta, je takje samen, beta. Ik kan wel praten hoor. Ik kan praten hoor. Maar nou, economie. Ja, ik hoor ja. Heb je een tip voor hem? Nee, die man is econoom. Wat voor tip moet ik hem die man geven? Heel mooi gesproken. Hey, met Bensie op Tuesday. Hey, zelfde. Oké, prachtig hier bij Toko Kondre, man. Natuurlijk, nou weet ik, dit mooi Santiago. Beta, heb je al Antrua gekocht? Heb je alles gekocht? Je hebt al Antrua gehaald hier. Wat heb je nog meer gehaald? Alles? Madame Jeanette heeft hij nog nodig, want allemaal met een mooi dokter, maar de groente haalt hij hier. Alles aan weer bij Legja zo. Dus dan, ja, dan gaan we lekker koken. Hier Legja naar Toko Kondre, man. En Legja weer haar alle utori. Ja, mensen, Toko Kondre, man, natuurlijk. Je ziet het. A principe moest de, na missie. En Legja je tek alle Yusani. Una missie ja zo tegen natuurlijk. Alles is hier verkrijgbaar. Hier Legja weer teken. Ja toch? Legja je teken brarasa pa. Ja. Ja, Brada sa jou de Baga Cultuur TV speciaal voor jou. En natuurlijk Theodak Kruiskade, Westkruiskade. Dan gaan we altijd langs Ronnie. Want jullie weten het, hè. Wie kent hem niet? If je gaat Kruiskade, je moet naar Ronnie. Want hier kan je van alles vinden wat kleding betreft. Dus heb je advies nodig, je zoekt wat aan. En natuurlijk moet je wat hebben. Ronnie Feigo. Ah, mij goed rustig. Blij je te zien. Zijn gangetje, ja, even naar een poosje weer, even een tussenpoos. Maar het gaat allemaal zijn gangetje. Ja. Heel blij om je te zien. Ronnie, als je eens kijkt, weet je het? Oh ja, maar ik begrijp hoor van dat er goed weer opkomst is. En ja, we hebben al te veel ellende over heel de wereld. Dus het zonnetje, extra energie is altijd nodig. Hey, vorige keer zag ik dat de ondernemers hier in de straat waren druk bezig met de tramai, waka, kapmesrefi. De man dat passie moest opnemen, want we passie tapu en de ondernemers die zeggen, jongen, het gaat niet zo goed in de portemonnee zo. Ja, nee, en op dit moment merken we het allemaal, alle ondernemers in de straat. Ze hadden laatst nog een debat in het stadhuis. En daar had ik het ook even bijgewoond om zo een beetje op de hoogte te zijn van hoe het allemaal reist en zelt.
Maar eigenlijk, zo zeggen, heel de wereld is op zijn kop, dus waarom kruiskade niet? Ja, dat wat kruiskade is zo belangrijk is dat ons zegt. Midden Holland, sinds ik Holland met kruiskade, voor komt bij mij groen toe Zwitserland en het was altijd druk, vooral op de zaterdag. Maar de straat is afgesloten nog steeds. Waarom is het? Wat is de reden? Nou, naar wat ik verhoord heb, dan draait het meer om een pand dat hier, een flat waar ze nu mee bezig zijn, om te gaan bouwen. En ja, het klinkt heel erg rommelig. Sowieso vanuit het stadhuis naar de gemeente toe, de gemeente naar de winkeliersvereniging, de ondernemers hier in de straat. Dus het heeft allemaal zo langs elkaar ingespeeld dat bijna niemand meer weet van hoe het allemaal gaat verlopen. Dus, maar ja, we gaan ervan uit dat weer een dag open zal gaan. En hopelijk zo snel mogelijk. Zodat de ondernemers weer goed voorzien kan worden van klanten. Ja, zeker. Want kijk, we zijn allemaal kleine ondernemers hier in de straat. Dus die klandizie, dat hebben we nodig. En als je de orgaan gaat afsluiten, dan gaat het een hele hoop ondernemers geld kosten. En misschien zelf hun kop kosten. Ja, ik kan me voorstellen. Want als klanten niet komen, omdat we een passie tapu, ja... Daarbij ga je failliet. Zover moeten we niet komen. Laten we hopen dat de gemeente snel met een oplossing komt. Zodat de ondernemers kan make them breder bagage. Goed, Ronnie. De situatie in het land. Over de hele wereld. Wist je dat die Trump Poetin... Jongen, ze zeggen Trump, jongen. Iedereen dacht Trump gaat het even goed regelen. Maar als je Trump pot Zelensky ook. Wat vind je ervan? Wat is jouw mening hierover? Kijk, het is net wat ik tegen je zei, het ziet er heel rommelig uit. En baas Trump die had van alles beloofd. En nu weet bijna heel de wereld niet meer waar hij mee bezig is. Want nu zegt hij iets en morgen trekt hij het weer in. En uiteindelijk maakt hij er een hele grote zootje van. Want hij heeft mensen dusdanig geprikkeld in Amerika, zodat ze massaal achter hem zijn gaan staan. En nu, daar hij zijn plek heeft gevonden, is hij nu bijna 90% meer bezig met buitenland. In plaats van binnenlandse gelegenheden. Is hij nu meer met buitenland bezig. Dus ik weet niet waar hij mee bezig is. Maar hij heeft wel de hele wereld heeft hij geschokt met al zijn reacties. Klopt, want we weten allemaal dat Trump, Amerika, Rusland altijd... Maar dat nou een soort bijna van weet je wel... Rusland, Amerika, dan denk je... Maar just Trump wordt apartheid voor Poetin. Dus wat Poetin zegt, dat geschiet. Ja, zo zijn nu hele dikke maatjes aan het worden. 2 gekkies op een stok, weet je. En maar ik hoop dat ze daarmee uitkomen. En dat weer de wereld zo een beetje weer in een rustige vaarwater brengen. Want laten we eerlijk zijn, Amerika is toonaangevend. Dus op het moment wanneer leuke dingen daar gebeuren, waait het automatisch over. Maar als er gekke dingen gebeuren, wordt het ook net zo automatisch over. Dus je ziet dat heel de wereld in een soort van vervelende situatie is verkeerd geraakt. En dat om 1 persoon? Om 1 persoon die gewoon zichzelf wil bewijzen. Dat, kijk, ik ben meneer Trump en het is iemand die bijna geen tegenspraak deelt, weet je. Dus je weet er niet wat voor kant deze man op wil. Dus, maar hij heeft de wereld wel een beetje flink ondersteboven gezet. Natuurlijk, want zijn buurland Canada schreef hij toch, hey, ik ben altijd je goede buurman geweest. Wat begin je tegen mij nou? Huh? Ja, kijk, maar het leven zit soms heel ingewikkeld in elkaar. Hè? En ik ben niet bang, want als je iets verkeerd doet, dan moet je gewoon op een of andere manier weer beloond worden. Door je slechte houding die je hebt tegenover de maatschappij en ook de wereldmaatschappij. Dus ik denk dat hij zelf wel erachter zal komen van waar hij nu allemaal mee bezig is. Want we zien wel aan de buitenwereld van dat het lijkt alsof het allemaal koek en ei is en dat het allemaal goed verloopt. Maar uiteindelijk denk ik dat er heel veel vervelende dingen onder huids borrelt. Dus we zullen wel erachter komen als hij goede keuzes heeft gemaakt. Maar ik ben bang van niet. Gelukkig dat Rutte een beetje kan slijmen. Goed dat je zo, want je ziet Rutte bijna slijmen, maar hij slijmt. Ja, hij moet het wel doen, hè, want hij weet het van dat meneer Trump is toch de belangrijkste schakel binnen de NAVO. Hij is bijna de leider eigenlijk van NAVO, want MBP money, weet je. En wilde die probeert alles zo relaxed en zo rustig mogelijk te houden, want hij moet ook zijn positie ook verdedigen.
Want hij is, sinds kort is hij ook zeg maar hoofd van de NAVO geworden. Dus hij moet Trump, die moet hij zo goed proberen te paaien, zodat alles in alle rust verloopt. Mooi zo. Dat is het zo een beetje. Trump natuurlijk en Poetin, Nederland en de situatie in het land. Zijn er nog ontwikkelingen hier gebeurd dat je dacht, jongen, hey, daar moeten we op letten. Want het wordt alleen maar duurder en duurder en duurder hier in Nederland. Want was aan een handelsoorlog, ik kom op de man tak Levi's, abroek, spijkerbroek, op hoor. Kijk, één gek maakt altijd meer gekken. Dus Trump die heeft de staatsschot gegeven. Dus uiteindelijk maakt hij heel de wereld gek. Handel over heel de wereld. En uiteindelijk, wie gaat de prijs moeten betalen? Ja, de gemeenschap, de bevolking. Die gaat er moeten betalen. Dus dat is heel vervelend. Heel vervelend mensen. Je ziet het, handelsoorlog, alles met dat dingen, want je weet het niet. Of een bombetje van een jaar gaat Amerika nog komen, dat weten we niet. Maar ja, laten we hopen dat niks van een jaar en dat het alleen maar beter zal worden hier ook in Nederland. Maar van Suriname, ook aan Suriname weet dat jongen, van de situatie daar. Want natuurlijk, we wonen in Nederland, maar we praktijken Suriname natuurlijk. En de ontwikkelingen daar, want ik vraag me eerder dat de prijzen blijven stijgen. Het blijft een moeilijk ding daar. Gelukkig verkiezingen straks, dan is het aan de mensen. Nou, ik hoop dat mensen de goede keuzes maken voor verkiezingen, want dat is 25 mei. Hè. Dus dan, ik hoop dat ze de goede keuzes maken. Ze hebben het ervaren, 4, 5 jaartjes. Dus zij kunnen zeg maar, bepalen van wat voor kant we nu op moeten. En dan gewoon de goede keuze maken. En dan moeten we iemand anders de kans of de gelegenheid geven om het weer te gaan proberen. Laten we het hopen dat die mensen de juiste keuze daar zullen maken. Voor dat jongen, misschien moet een vrouw gaan zitten, we weten het niet. Ja, daar gaat mijn voorkeur naar. Dat ze een vrouw even de gelegenheid geven, de kans geven om zichzelf te bewijzen. Want een vrouw die gaat anders om met het leven, die kijkt anders naar het leven, die gaat anders met de gemeenschap om. De ego's zijn niet zo groot. Want bij mannen is de ego vaak een probleem. Weet je wel, en dan laat ze een vrouw even de kans geven. Ik heb een interview van mevrouw Simons gevolgd. En ze liet wel een goed gevoel achter. Dus ze zouden haar gewoon de kans moeten geven. Ze zouden haar gewoon de kans moeten geven, mevrouw Simons. Oké, laten we het hopen. Nou, kijken wat het volk zal doen daar in Suriname. En natuurlijk, wij blijven jullie op de hoogte houden van de situatie. We zijn hier nog steeds op de Westkruiskade bij Ronnie. Ronnie, maar hoe gaat het de zaken hier bij jou? Natuurlijk, een mooi crossidee. Dan heb je nog wat voor de mensen in de aanbieding. Hey mensen, toetrui. Ja, voor de prijs van 25, een mooi trui, ja, mooi passend naar een pata. Ja, vanwege dat Alibi kon Spanje, dan moet je wel creatief gaan bezig zijn hè, om je klanten toch op een of andere manier binnen te halen. Dus we hebben aardig wat acties en er komen nog meer acties. Enkel maar, want we moeten het overleven. We doen het al x aantal jaren, aardig wat jaartjes. En we doen onze best om dat allemaal nog flink uit te rekken. Ondanks alle vervelende situatie wereldwijd en ook binnenlands. Ja, mensen zeggen, is verleden. Je volgt het nieuws. Want dat er bijna alarm dat we een stukje bij de contra bijna. Heb je het gevolgd? De man schreef, de man dacht, alles afsluiten. Iemand uit West-Afrika kan gewoon zitten in een dokterspraktijk. Alarm naki, de man stroot aan, had je het gevolgd? Maar ik kan jongen samen, want dan heb je besmettelijk. Ja, ik had er maar een heel klein stukje van gevolgd. Maar uiteindelijk, gelukkig was het niet zo dusdanig erg dat ze zeg maar, de boel weer moesten afsluiten. Maar het was wel even een schrikmomentje. Inderdaad, het was een schrikmomentje. Want allemaal berekenen een valk baga. Maar gelukkig bleek malaria te zijn. En dan natuurlijk met wat goede medicijnen. Dan maar een betere baga. Ja, kijk, op dit moment leven we bijna allemaal in angst. Hè? Dus zo hoeven maar soms maar een klein, vervelend iets te horen. Dan vergroten ze het al heel gauw. Maar dat zegt alleen maar meer hoe angstig mensen vandaag aan de dag even in het leven staan. Mensen zijn angstig geworden doordat er gebeurt zoveel. Dat de regering roept op van je moet cashgeld in huis hebben. De regering zegt je moet water in huis hebben. Je moet minstens 72 uur kunnen overleven. Want Isabita, en mij praat Siki ook overal in deze carrière. Mensen zijn alert. Mensen leven in spanning, hoop en spanning, vrees, alles zo niet. Dus heb je ook al cashgeld bewaard. Want je moet cashgeld bewaren. Nou, ik heb altijd een paar eurotjes op zak, dus ik denk dat we het daarmee zullen redden. En ik ben
eerlijk gezegd niet zo snel bang uitgevallen. Maar ik ben wel alert en scherp. Ik hou de boel in de gaten. Nieuws. Zodat als het zover zou mogen komen, dat je wel gelijk heel snel kan ingrijpen. Een paar liters water in de kelder gooien, zodat je het kan overleven. Te maken die divo ook een beetje alert. Want als die mensen zeggen van hey, je moet tegen osso, alle de osso, allemaal dus is de voerman breed die rode. Natuurlijk, kijk, bij dit soort gelegenheden maken dat soort jongens gelijk gebruik. Hè? Maar laten we hopen dat het niet zo ver komt. Want uiteindelijk, je staat niet los van elkaar, weet je. En dan, als het vervelend zou verlopen, dan heeft er niemand baat bij. Onze generaties niet, de generaties die na ons komen. Ja, ik hoop dat die gasten ook een stukje verantwoordelijkheidsgevoel gaan krijgen. Van dat, we zijn mensen, we zijn tijdelijk hier, dus laten we niet van de wereld een grote rotzooi maken. Dus ja, ik hoop het beste. Laten we het beste blijven hopen. Natuurlijk, tot steeds beter weer, mooier weer, lekker weer. En natuurlijk, we kijken uit naar de lente, zomer. Ga je nog op vakantie, ga je nog iets doen? Is er nog iets in petto? We hebben wel wat plannen, maar die plannen houden we even in de koeling totdat de sfeer wat beter wordt. Sowieso hier, Suriname, over heel de wereld, zodat je makkelijk ook een keuze kan maken van waar je even een beetje rust kan gaan pakken. Dus we hebben nog tijd om daarover te denken. Mooi gesproken, Ronnie, weer mensen. En natuurlijk altijd is Cultuur TV, Kruiskade, dan moeten we Ronnie. We zijn op zoek naar Ronnie hier op de Best Kruiskade. Blijf die man steunen, want je weet het, als je iets wil weten, ga Ronnie, weet raad. Ja, ik sta altijd hier, zo. Het is een soort van sociaal tent hier zo in Billboard. Iedereen ontmoet elkaar hier, weet je. Dus we doen ons best om het zo vreedzaam mogelijk allemaal aan te pakken. Heel mooi gesproken, Ronnie. We gaan je weer bedanken. En we wensen je het allerbeste toe. En dat het alleen maar beter mag gaan. Hè? Heb je nog mensen die je de groeten wensen doen? Nou, ik wil sowieso mijn klanten die me regelmatig hier bezoeken. En mensen die me nog gaan ontdekken. Via zeg maar de Cultuur TV. Hoop ik ze allemaal het beste. Een fijn weekend. En hopen dat ze alle rust kunnen bewaren. Heel mooi gesproken. Dankjewel Ronnie weer voor deze keer. En dan zeggen we weer thank you. En mensen, bedankt voor het kijken weer naar Cultuur TV. En wij zeggen allemaal tot de volgende keer. Blijf wel en blijf kijken, want Beta gaat morgen ook koken. Hè? En dan we zijn boodschappen aan het halen. Want apatu ontpoti. Beta gaat koken. Dus blijf volgen. Thank you. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel.
Team Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 14 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03/06 870 98312. Attenzo! Caltrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Caltrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw! Una de wedstrijd naar man. Vaderland, Suriname is je vaderland.